We hebben dus ook daar verdere afspraken over gemaakt. Niet alleen maar wat is er bereikt, hebben we bekeken en daar zal ik iets meer over vertellen, maar vooral ook hoe willen we nou in de komende tijd daarin verder. En daarvan hebben we ook steeds gezegd dat we dat ook gezamenlijk willen blijven doen. Dus bijvoorbeeld met minister Maduro heb ik ook afspraken gemaakt dat we verder gaan samenwerken om het belastingstelsel weer verder te versterken, te versimpelen vooral ook en te kijken hoe we de inkomsten kunnen verhogen. Ik heb dus eigenlijk wel gezien dat die onderlinge regeling tot nu toe veel gerealiseerd heeft. We hebben met elkaar echt hervormingen bereikt die ontzettend belangrijk zijn. Dat is vooral ook op basis van heel veel gezamenlijkheid gedaan. Ik heb gesproken met ook de mensen, de medewerkers van de teams vanuit de ministeries die met elkaar gewerkt hebben. Op basis van respect en vertrouwen en gezamenlijkheid is er gewoon heel veel gebeurd. En ik heb ook heel veel gedreven mensen gezien, niet alleen maar de politici, maar ook de mensen die het werk echt dagelijks moeten doen. Die met ontzettend veel enthousiasme hebben gewerkt. En dat is natuurlijk super fijn, want ze hebben ook al veel bereikt. Nou, wat is er dan gebeurd? Hè? We hebben gezien dat er veel bereikt is op het gebied van de belastinghervormingen, zoals dat introductie van die BBO aan de grens. Het afschaffen van allerlei vrijstellingen, het zorgen dat er ook achterstanden worden ingehaald op basis van de bezwaarschriften. Nou, dat is ook zeker iets waar we samen met het TWO goed aan gewerkt hebben. Ik ben bij AZV geweest, daar hebben ze een goede presentatie gegeven, ook over dat zorgakkoord wat er bereikt is in de afgelopen tijd. Hoe er een systeem is gemaakt op basis waarvan er meer inzicht is, samen met alle partijen in de zorg, over wat mogen we nou verwachten, hoe die zorgkosten zich gaan ontwikkelen. Nou, die zullen nooit dalen. We zien overal ter wereld, maar hier natuurlijk ook dat zorgkosten hoger worden, maar vooral hoe kunnen we ze beheersbaar houden, dat is een belangrijk thema. En ook een van de onderwerpen dus van het landspakket. We hebben een hele enthousiaste presentatie gekregen over de herinrichting van de overheid. Hoe kunnen we zorgen dat helder is wat de taken zijn die de overheid moet doen? Wat zijn de kerntaken? Waar moeten we wellicht de markt meer werk laten doen? Hoe zorgen dat er voldoende capaciteit is? En niet onbelangrijk ook hebben we daar gezien dat met de stappen die nu al gezet zijn het ziekteverzuim enorm verlaagd is. Het aantal non-actieve ambtenaren sterk is teruggebracht. We hebben ook gezien hoeveel er gedaan is aan het investeren in het onderwijs. Dus het zorgen dat de kwaliteit omhoog gaat, dat er gewerkt wordt aan beter lesmateriaal, afspraken gemaakt over de taal en welke taal wordt gebruikt in het onderwijs. En ook hier hebben we weer gezien dat samenwerking met TWO stappen heeft gebracht. Overigens hebben we ook op dit onderwerp onderwijs, maar ook op andere onderwerpen gezegd dat daar waar wij nog verder kunnen helpen, we dat ook willen doen. En dan is het natuurlijk ook weer van belang dat je dat doet ook weer op een duurzame manier. Ja, want dat is wel onderdeel geweest ook van de gesprekken die ik heb gevoerd. Dat sommige mensen zeiden, ja, in het verleden was het wel eens zo dat er dan geld was vanuit Nederland, maar dat was dan maar voor één project en daarna viel het dan weer dood. Terwijl wat we nu zoeken is hervormingen die ook blijvend zijn. Nou, dat onderschrijven wij natuurlijk heel erg dat dat ook zou moeten zijn.